أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Zal ik spreken over de slag van de Khandak, de slag van de gracht. Ook bekend als de slag van Ahzab, de slag van de confederatie. Dit vond plaats in 5 Hijri, wat overeenkomt met februari en maart van het jaar 627. De slag van Ahzab wordt in de heilige Koran als volgt vermeld. ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لأتوها وما تلبسوا بها إلا يسيرا ولقد كانوا عهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا وأراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا قد يعلم الله الموفقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا أشهة عليكم وإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم
الذي يخشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشهة للخير أولئك لم يؤمنوا فهبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء ويتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. De vertaling is: O jullie die geloven, gedenk de gunst van Allah over jullie, toen er legers op jullie neerdaalden, en wij zonden een wind en legers tegen hen, die jij niet zag. En Allah ziet wat jullie doen. Toen ze van boven en van onder u op u afkwamen, en toen uw ogen afgeleid raakten, en jullie harten tot in de keel reikten, en jullie verschillende gedachten over Allah hadden. Daar en toen werden de gelovigen zwaar op de proef gesteld, en zij werden hevig geschud. En toen de hypocrieten en zij in wier hart een ziekte was, zeiden: Allah en zijn boodschapper hebben ons niets anders dan bedrog beloofd. En toen een groep van hen zei: O volk van Yasrib, jij hebt mogelijk geen kans tegen de vijand, keer daarom terug. En een deel van hen vroeg zelfs toestemming aan de profeet, zeggende: Onze huizen zijn blootgesteld en weerloos. En ze waren in werkelijkheid niet blootgesteld. Ze probeerden alleen maar te vluchten. En als er tegen hen vanuit de omgeving een inval in de stad zou worden gedaan, en als hen werd gevraagd om deel te nemen aan de ongeregeldheden, dan zouden zij dat onmiddellijk hebben gedaan. En ze zouden niet langer in hun huizen blijven dan een korte tijd. En voorwaar, zij hadden reeds een verbond met Allah gesloten, dat zij zich niet zouden afwenden. En een verbond met Allah zal moeten worden nagekomen. Zeg, als je vlucht voor de dood of voor slag, Allah. Als het zijn wil is om u kwaad te doen, of als het zijn wil is om u genade te tonen. En zij zullen voor zichzelf geen vriend of helper vinden buiten Allah. Voorwaar, Allah kent degenen onder jullie die mensen hinderen, en zij die tot hun broeders zeggen: Kom tot ons. En ze komen niet tot de strijd, maar een beetje. Ze zijn gierig tegenover jou. Maar als het gevaar komt, zie je ze naar je kijken, hun ogen rollen als iemand die flauw valt van de dood.
Maar als de angst voorbij is, vallen ze je aan met scherpe tongen uit hebzucht naar rijkdom. Dezen hebben nooit geloofd. Daarom heeft Allah hun werken ongeldig gemaakt. En dat is een gemakkelijke zaak voor Allah. Ze denken dat de bondgenoten niet zijn weggegaan. En als de bondgenoten weer zouden komen, zouden zij willen behoren tot de nomadische Arabieren in de woestijn, vragend naar nieuws over jou. En als ze onder jullie waren, zouden ze niet vechten behalve een beetje. Waarlijk, jij hebt in de profeet van Allah een uitstekend voorbeeld, voor hem die Allah en de laatste dag vreest, en die Allah veel gedenkt. En toen de gelovigen de bondgenoten zagen, zeiden ze: dit is wat Allah en zijn boodschapper ons hebben beloofd. En Allah en zijn boodschapper spraken de waarheid. En het versterkte alleen maar hun geloof en onderwerping. Onder de gelovigen zijn mannen die trouw zijn gebleven aan het verbond dat zij met Allah hebben gesloten. Er zijn sommigen van hen die hun gelofte hebben vervuld en sommigen die nog steeds wachten. En zij hebben hun toestand in het minst niet veranderd. Opdat Allah de waarachtigen mogen belonen voor hun waarheid en de hypocrieten straffen als het hem behaagt, of tot hen met barmhartigheid mogen keren. Voorwaar, Allah is meest vergevensgezind, meest genadevol. En Allah deed de woede van de ongelovigen terugkeren. Zij hebben er niets goeds mee bereikt. En Allah gaf de gelovigen voldoende kracht in hun strijd. En Allah is krachtig, almachtig. Dit was de vertaling van de verzen uit de Heilige Koran. Hoe komt deze slag aan zijn naam? Deze strijd wordt ook wel Jang-e Khandak, de slag van de gracht, genoemd. Omdat het een strijd met de Arabische gewoonte van oorlogsvoering de eerste keer was dat moslims een gracht groeven en een verdedigende strijd vochten. Het wordt ook wel Jang-e Ahzab, slag der confederaties genoemd, zoals vermeld in de Heilige Koran. Ahzab is het meervoud van Hizb en betekent partij of groep, omdat verschillende stammen en groepen samenkwamen om de moslims aan te vallen. Daarom wordt het ook wel de slag der confederaties genoemd. De reden voor deze strijd is dat in Rabiul Awwal 4 Hijri de Joodse stam van Banu Nadir werd verdreven uit de stad Medina, wegens schending van het verdrag, verraad en samenzweringen om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te doden. Hoewel de straf voor deze opstandige en verraderlijke stam veel strenger had moeten zijn, zag de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hun misdaden over het hoofd. En terwijl hij hun barmhartigheid betoonde, accepteerde hij hun verzoek en zette hen alleen uit de stad. Vervolgens verlieten ze de stad met al hun bezittingen en vestigden zich op enige afstand van Medina in Khaybar. Er waren pas 4 maanden verstreken dat sommige van deze ondankbare en sluwe Joodse mannen zo'n gevaarlijk complot tegen Hazrat Mohammed sallallahu alaihi wasallam en de islam smeden in een poging om de totale vernietiging van de moslims te veroorzaken. Volgens het plan Huyay ibn Akhtab, die vanwege zijn arrogantie en trots en bittere haat en vijandigheid tegen de islam zou moeten worden genoemd als de Abu Jahl van de Joden, nam een aantal van zijn mannen mee naar Mekka en ontmoette Abu Sufyan en andere leiders van de Quraysh. Hij zei tegen de Quraysh: jullie hebben onze volledige steun. We zijn vastbesloten om elk spoor van Mohammed sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen volledig te vernietigen. We zijn naar jullie toegekomen, zodat we allemaal samen kunnen komen in een pact tegen Mohammed sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen. Wat zouden de afgodische Quraysh nog meer willen? Want ze koesterden al dodelijke bedoelingen en hadden al de gevechten van Badr en Uhud aangewakkerd, maar konden hun doelen niet bereiken. Ze werden er opnieuw aan herinnerd dat ze wraak wilden nemen op Badr en de wond van vernedering in Uhud. Terwijl hij de leiders van de Banu Nadir verwelkomde, zei Abu Sufyan: je bent naar je eigen huis gekomen en tussen alle mensen
De meest geliefde zijn zij die ons helpen in onze vijandschap tegen Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Na wederzijds overleg hielden 50 mannen uit de Quraysh en de Joden de gordijnen van de Kaaba vast en beloofden elkaar te steunen en verenigd te staan tegenover de heilige profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam en in hun pogingen om hem en zijn metgezellen te vernietigen. और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ इन सब की बात एक होगी और हम सब मिलकर Nadat ze hun plan met Abu Sufyan hadden gepland om een machtige aanval op Medina te lanceren en de datum ervan bevestigend, bezocht deze delegatie van de Banu Nadir verschillende Arabische stammen die dorstig werden naar het bloed van moslims en zelfs mislukte pogingen hadden gedaan om hen aan te vallen. Ze gingen eerst naar Banu Ghatafan. Die werden beschouwd als de onverschrokken stammen van Arabië en bekend stonden om hun vijandigheid en haat jegens de moslims. De Joden nodigden hen uit om zich bij hen aan te sluiten in de aanval op de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en boden als stimulans een jaar aan dadels van Khaybar aan en informeerden hen ook dat de Quraysh van Mekka ook met hen waren verbonden. De Banu Ghatfan beloofden hun steun en beloofden 6000 soldaten te leveren. Daarna ging deze delegatie van Joden naar de Banu Sulaim. Dit was een andere stam die de moslims wilde aanvallen, maar tot nu toe was het hen niet gelukt. Toen ze hoorden dat zulke grote legers allianties vormden, hebben ook zij hun steun van harte toegezegd. Zo stemde de Banu Fozara onder het bevel van zijn leider Oyena er ook mee in om tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te vechten. Oyena nodigde ook de stam van Banu Asad uit, met wie zij vriendschappelijke banden hadden, om ook aan de strijd deel te nemen. Vervolgens accepteerde de leider van de Banu Asad, Toleha Asadi, de uitnodiging ook. De stammen Banu Mura en Banu Ashja versterkten ook de omvang van het leger. Dit waren al die stammen die in heel Arabië bekend stonden om hun dapperheid. Terwijl hij de details van dit incident noemt, schrijft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib: hoewel de Quraysh van Mekka en de stammen van Najd, bekend als de Ghatfan en Sulaim, al dorstig waren naar het moslimbloed en voortdurend bezig bleven met plannen om Medina aan te vallen, tot nu toe hadden ze hun troepen nog niet op één enkel gebied verzameld om de islam te bestrijden. Toen de mensen van Banu Nadir, een Joodse stam, werden verbannen uit Medina vanwege hun verraad en opstand, vergaten hun leiders deze nobele, nee, welwillende behandeling van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had hen een grote gunst verleend. Dit alles vergetend stelden zij onder elkaar voor om de verspreide troepen van heel Arabië op één plaats te verzamelen in een poging om de islam uit te roeien. Omdat het Joodse volk zeer slim en sluw was en een groot meesterschap bezat in het smeden van zulke samenzweringen, bleken hun opruiende pogingen succesvol. De stammen van Arabië kwamen als één bijeen op het slagveld tegen de moslims. Onder de Joodse leiders waren Salam bin Abul Huqaiq, Huyay bin Akhtab en Kinana bin Rabi voornamelijk verantwoordelijk voor deze opstand. Deze onruststokers vertrokken uit hun nieuwe thuisland Khaybar en toerden door de stammen van Hijaz en Najd. Maar voor alles bereikten ze Mekka en brachten de Quraysh aan hun kant. Om de Quraysh tevreden te stellen, zeiden ze zelfs dat hun religie, namelijk polytheïsme en afgoderij, beter was dan de religie van de moslims. Daarna reisden ze naar Najd en sloten zich aan bij de Ghatfan-stam en bereidden de takken van deze stam, zoals de Fazara, Murra en Ashja enzovoort voor, om met hen op te trekken. Hierna, vanwege de ophitsing van de Quraysh en Ghatfan, sloten de stammen van Banu Sulaim en Banu Asad zich ook aan bij deze keten van eenheid in oppositie tegen de islam. Daarnaast stuurden de Joden een bericht naar hun bondgenoot, de Banu Saad, en spoorden hen aan om hen te helpen.
Naast deze sterke coalitie brachten de Quraysh veel mensen over uit de omliggende stammen die ondergeschikt aan hen waren. Uiteindelijk, na volledige voorbereiding, stroomden deze bloeddorstige beesten van de Arabische woestijn Medina binnen, in de gelijkenis van een grote vloed, met de bedoeling de moslims uit te roeien. Ze besloten dat, totdat zij de moslims van de aardbodem hadden weggevaagd, ze niet zouden terugkeren. In dit verband stelt Hazrat Muslih Maud radiyallahu ta'ala anhu: er waren 2 Joodse stammen die uit Medina werden verdreven, vanwege hun gevechten, opruiing, moordpartijen en moordcomplotten. Een deel van de Banu Nadir-stam migreerde naar Syrië, terwijl een andere groep van hen migreerde naar een stam ten noorden van Medina, genaamd Gheber. Gheber was een grote Joodse nederzetting in de Arabische landen en een versterkte stad. Daar begon de Banu Nadir de Arabieren tegen de moslims op te zetten. De Mekkanen waren al vijanden van de moslims. Er was dus geen noodzaak om hen verder op te hitsen. Zo was de Ghatfaan-stam van Najd, die een grote status genoot onder de Arabieren, al bevriend met de Mekkanen. En altijd bereid om zich tegen de islam te verzetten. Nu, naast het ophitsen van de Quraysh en Ghatfaan-stammen, begonnen de Joden de Banu Sulaim, Banu Asad en andere machtige stammen tegen de moslims op te hitsen. Zo werd de Banu Sa'ad-stam, die een bondgenoot van de Joden was, overtuigd om de kant van de ongelovigen van Mekka te kiezen. Na langdurige voorbereidingen werden de fundamenten gelegd voor alle machtige stammen van Arabië, inclusief de Mekkanen, om een confederatie te vormen. De naburige stammen van Mekka, Najd en andere stammen ten noorden van Medina en de Joden zelf maakten daar ook deel van uit. Samen vormden ze een formidabel leger om Medina aan te vallen. Met betrekking tot de Quraysh en andere stammen die ten oorlog trokken en hun totale aantal zijn er verdere details die vermelden dat de Quraysh van Mekka vertrokken met een leger van 4000 man. Hun commandant was Abu Sufyan en Khalid bin Walid leidde de cavalerie. Hij bond de vlag vast in Darun Nadwa, waar de Quraysh bijeenkwamen voor overleg. En Osman bin Talha, die later de islam aanvaarde, was degene die het overnam. Hij nam 300 paarden en 1500 kamelen mee. 700 leden van de Banu Sulaim-stam sloten zich aan bij de Quraysh. De leider van hen was Abu Sufyan bin Abd Shams. De stam Banu Asad vertrok onder het bevel van Tulaha bin Khuwailid. En 1000 van de Banu Fazara-stam vertrokken onder het bevel van Oyana bin Hisn. 400 leden van de Banu Asha vertrokken onder het bevel van Mas'ud bin Rukhayla. 400 leden van de Banu Murra-stam vertrokken onder het bevel van Harith bin Auf Murri. De Banu Ghatfaan beloofde 6000 soldaten. De Joden hadden een reserveleger van 2000 man, die zich achter het hoofdleger verzamelde om de laatste slag toe te brengen. Op deze manier was het totale aantal deelnemers van de verschillende stammen in deze strijd niet minder dan 10.000 en volgens sommige overleveringen was het 24.000. Abu Sufyan bin Harb kreeg de taak om hen allemaal te leiden, wat destijds de grootste militaire operatie in de geschiedenis van Arabië was. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib schrijft hierover: dit grote leger van de ongelovigen wordt geschat tussen de 10.000 en 15.000 man. In het licht van bepaalde overleveringen was het 24.000 man. Zelfs als de schatting van 10.000 als juist wordt beschouwd, was op dat moment dit aantal zo groot dat misschien voorafgaand hieraan zo'n groot aantal nog nooit had deelgenomen aan de stammenoorlogen in Arabië.
De regeling was zodanig dat de algemene leider of opperbevelhebber van het hele leger Abu Sufyan bin Harb was, die ook de individuele contingenten van de Quraysh leidde. Eten en drinken, maar ook oorlogsmateriaal waren in alle opzichten ruim voldoende aanwezig. Dit leger begon in Shawwal 5 Hijri richting Medina te marcheren. Dat wil zeggen februari of maart van 627 na Christus. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu legt hierover het volgende uit. Verschillende historici schatten het leger tussen de 10.000 en 24.000. Het is echter duidelijk dat de uitkomst van de vereniging van heel Arabië niet slechts 10.000 troepen kon zijn geweest. Inderdaad, de schatting van 24.000 is nauwkeuriger. Anders zou dit leger minstens 18.000 of 20.000 man sterk moeten zijn. Medina was een klein stadje. En de belegering van zo'n stad door heel Arabië was geen gewone aanval. Als we rekening houden met heel Medina, inclusief ouderen, jongeren en kinderen, telde het slechts 3.000 man. Daarentegen bestond het leger van de vijand uit 18.000 tot 24.000 man. En het waren allemaal soldaten die jong en in staat waren om te vechten. Deze cijfers zijn zo omdat, als het gaat om de verdediging van een stad van binnenuit, zelfs kinderen en ouderen zijn erbij betrokken. Maar wanneer een leger naar een ver land reist om een invasie te plegen, maken alleen de jonge en sterke mensen er deel van uit. Het is dus zeker dat, of het leger van de ongelovigen nu 20.000 of 25.000 man telde, het waren alleen sterke, jonge en ervaren soldaten. Het totale aantal mannen in Medina, inclusief kinderen en gehandicapten, was amper 3.000. Gezien deze zaken is het duidelijk dat als het leger van Medina op 3.000 man wordt geschat, dan moeten de troepen van de vijand als 40.000 man sterk worden beschouwd. Dus er was geen vergelijking. Als het leger van de vijand dus 20.000 man groot zou zijn, dan moet het aantal soldaten van Medina op ongeveer 1.500 worden geschat, omdat er ook zwakkere individuen in zaten. Niettemin bleven de ongelovigen oprukken met de intentie van een oorlog, en het nieuws bereikte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, waarop hij destijds besloot dat er een gracht gegraven moest worden. In de details van dit incident staat het volgende geschreven. De afdeling van intelligentie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was ook op de hoogte van de hele situatie. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ontving berichten uit alle richtingen. Toen het nieuws over de gevaarlijke samenzweringen van de Quraysh en de Joden Medina bereikte, verzamelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de metgezellen om hen te informeren over de kwaadaardige plannen van de vijand en om hen te raadplegen of ze dit buiten Medina moesten bestrijden of als zij in Medina zouden blijven en zouden vechten. Aangezien het een extreem groot leger was, terwijl het aantal mensen in Medina zeer weinig was, was de heersende mening dat het beter zou zijn om een verdedigende houding aan te nemen, terwijl zij in Medina bleven. Volgens overleveringen is het vastgelegd dat Hazrat Salman radiyallahu anhu voorstelde om een gracht te graven, zeggende: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, in Perzië, wanneer wij een cavalerie vreesden, zouden we een gracht op hun pad graven. Met andere woorden, ze zouden een gracht graven op de weg van de cavalerie, die ze niet zouden kunnen oversteken. Iedereen was het eens met dit voorstel. En dus besloot de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een verdedigende houding aan te nemen vanuit Medina en gaf opdracht tot het graven van een gracht. Sommige boeken over het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vermelden dat de beslissing om een gracht te graven niet uitsluitend is genomen op voorstel van Hazrat Salman, de Perzische. Integendeel, Allah de Almachtige heeft deze tactiek ook aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam geopenbaard. Omdat dit een volkomen nieuwe praktijk was voor de Arabieren, waren ze niet op de hoogte van de methode om een gracht te graven als verdedigingsmiddel. Daarom staat er geschreven dat toen Abu Sufyan een groot leger leidde, dat dronken was van de macht tot een aanval op Medina, hij geen enkele weerstand zag van de mensen van Medina. Ook het moslimleger was nergens te bekennen. Abu Sufyan was al vol trots vanwege zijn grote leger. Hij dacht dat niemand het die dag zou overleven en zei: nu zal ik Medina vernietigen. Maar toen hij geen enkele weerstand tegenkwam op het pad naar Medina, bereikten zijn trots en arrogantie een nieuw niveau. Toen hij op zijn snelle paard Medina naderde,
vond hij een 5 kilometer lange, 8 tot 9 voet diepe en brede gracht, waardoor hij verbijsterd achterbleef. Deze gracht was zo diep en zo breed dat het zelfs te paard onmogelijk was om het over te steken. Toen ze de gracht niet konden oversteken, schreef Abu Sufyan in zijn gemengde emoties van extreme woede, hulpeloosheid, trots en arrogantie een brief aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam terwijl hij daar was, waarin hij schreef: ik zweer bij Laat, Uzza, Asaf, Naila en Hubal. Ik kwam hier met mijn leger, met de belofte dat ik niet zal terugkeren totdat ik je volledig heb vernietigd. Maar ik kan zien dat in een poging om ons niet onder de ogen te komen, jullie overal om jullie heen loopgraven hebben gegraven, als ik maar wist wie je over deze tactiek heeft verteld. Zelfs als we terugkeren, onthoud dat wij u de dag van Uhud opnieuw zullen laten beleven, waarin nu ook uw vrouwen zullen worden afgeslacht. Hij stuurde deze brief naar de heilige profeet, sallallahu alaihi wasallam. Als reactie hierop schreef de heilige profeet, sallallahu alaihi wasallam, een brief aan Abu Sufyan en zei: ik heb jouw brief ontvangen. Ik weet dat je trots je altijd heeft geleid om zich te verzetten tegen Allah de Almachtige. En jij hebt jouw intentie genoemd dat jouw grote leger Medina aanvalt met de bedoeling ons te vernietigen. Het is Allahs besluit dat jullie kwade plannen heeft geblokkeerd. Het was Allahs besluit dat hun kwade plannen stopte en hen niet de kans gaf om het te volbrengen. Toen schreef hij: Allah de Almachtige zal zo'n oordeel brengen, waardoor je de namen van Laat en Uzza zult vergeten. Wat betreft je vraag wie mij heeft verteld de gracht te graven, deze methode werd mij door Allah de Almachtige geopenbaard. Hij vertelde mij over deze methode toen je steeds woedender en razernijer werd. Hij schreef verder: luister, uiteindelijk zal God ervoor zorgen dat wij overwinnen. O dwaze mensen van Banu Ghalib, onthoud dat de dag zal komen wanneer uw Laat, Uzza, Asaf, Naila en Hubal verbijzeld zullen worden. En ik zal u aan dit alles herinneren op die dag. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam schreef hem duidelijk dat Allah de Almachtige hem op een dag, als God het wil, de overwinning zou schenken. Deze brief van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verduidelijkt dat hoewel Hazrat Salman de Perzische de suggestie zou hebben gedaan, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam baseerde zijn beslissing uiteindelijk op een openbaring. En Allah weet het beste. Het was zijn beslissing. Maar Allah de Almachtige informeerde hem erover. De overige details zullen in de toekomst bekend worden gemaakt, als God het wil. Zorg ervoor dat u deze dagen in uw gebeden de Ahmadis van Pakistan gedenkt. Pakistaanse Ahmadis zouden zich ook moeten richten op gebeden en het geven van aalmoezen. Mogen Allah de Almachtige hen beschermen en beschermen tegen het kwaad van de tegenstanders. En mogen Hij de listen van de kwaaddoeners op hen terugdraaien. Bid in het algemeen voor de verbetering van de wereld. Mogen Allah de Almachtige de wereld beschermen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله
والرحمن وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.